Een boek dat het zwaaien van doe trobrekt. Het effect van het Indiëboek op de nijbesteen oerompele schreeuwer Hielke Speenstra. En de krijgt van het skreune woord kun jou ek toch de kriesdagen helpen. Maar hokkerboek kun je biegelijks nou even lekker voortkroepen op een bank. Nou, Steven Sterk, die heeft voor u de tips. Goeie, dit is beend op de laatste dag van de voedselbankactie. Juster jerden we dat er nog wel wat producten bij kunnen om dat record te halen. Ja, de vraag is, hoe is de tussenstand? Nou, Miranda Werkman, die weet dat. Tijd voor de tussenstand voor de voedselbankactie op die laatste dag. En dan wordt het wel heel spannend. Harm, we zijn live in Wijnstra op Wij en live in Bient. En wij doen weer even de tussenstand op de laatste dag. Wat denkst? Nou, ik ga net zo goed nice. Oh. We rennen wat achter. Oh. En we wollen we net. Nee, dat willen we net. We wollen morgen er oerhinnen over het bedrag van Vlinier. Want Vlinier op de laatste dag, toen zitten we op €115.000 aan producten. Daar mag we oerhinnen, Miranda. Dat mat. Maar dan moet er nog wat gebeuren morgen in Friesland. De tussenstand op dit tijd. Wij hebben 1661 hier staan bij Omroep Friesland. Zo'n 40.000 producten. En we zitten op een bedrag van rond €28.000. Ja, dan ben we er nog net, hè? Nog net, maar we zijn wel een heel lijn op wij. Ja, zei ik. We zijn er heel aan de bij. We leven positief. €28.000. €28.000. Maar we willen voorbij dat eindbedrag van vlien hier op de laatste dag van de actie. €115.000. Harm, dat mat kennen toch? Friesland kent, dat gaat het slagje. Morgen, alle hier komen. Zuiderkruiswijk 2 hier naar de studio. Brengen die producten. Oh, ik kan me haast net vaststellen hoe dat eruit ziet, maar Jim heeft het ook al zien, het zit je graad vol. Ja, dit is toch wel redelijk populair. Maar de mat is nog volle meer bij. Nou, intussen zullen wij het hebben over een boek. Want ja, hij heeft al boeken geschreven over emigranten, overstedenrieders en inwoners van het heidenskip. Maar nog neer de reacties zo vol en emotioneel als bij zijn laatste boek, Op klompen troch de Dessa. Hielke Speerstra, er binnen in totaal 14.000 exemplaren nog verkocht. 1.000 Nederlands, 1.000 Frieske, hebben wij even uitgezocht. Hien jou verwachten dat dit boek taboe trobrekkend wezen, zo op zijn eigen wijze? Eerlijk zijn net. Nee, het is soms correct als een boek baart een nieuw boek. Deze zoveel reacties zie ik net verwachten. Nee. Maar nooit ze drinken. Binnen begrijp ik het ook wel weer. Want jou hebt een boek geschreven voor mensen die het net kennen over verhalen van Indiëgongers, Frieske Indiëgongers. Ja. Je hebt mij nabesteden sprutsen, maar ook maar de Indiëgongers zelfs. Van hoe wie dat nou voor je, als je erom kwam. Ja. Mooi verhaal. Dan hebben we hier ook al eens een keer een mooie voorbeelden van Sjoerd. En Jos zei van, maar wat nou gebeurt is bijzonder. Daar maken we even een zien. En dan maken we tijd voor haar. Dus dat hebben we inrommen. En dat blijkt ook wel hoe bijzonder het is als je op je gastenboek zoekt op internet. Dan hebben wij een compilatie van reacties maken. Oh ja, ben benieuwd. Mijn moeder kwam laatst met allerlei notities van mijn vader. Hij is overleden in 1992 en was Indiëganger. Hij werkte daar bij de verbindingen. Eerst wilde hij er tijdens zijn leven er nooit over praten en hij was zeer verbolgen over de reacties van het thuisfront. Mijn heid is zo'n 2 jaar net meer in leven. Zijn hele leven had er wrakselen met het Indië-syndroom. Pas de laatste jaren kwam er het een en ander los. Daarvoor had hij nooit in de gaten gehad dat er zulke verschrikkelijke dingen meemaken hier. Mijn vader is in 2000 overleden. Maar ik had gewild dat hij een gesprek met u over Indië had gehad. Na zijn terugkomst uit Indië was mijn vader zeer agressief. Nooit werd er over gepraat. Hij zou daar als ziekenverzorger niet zoveel hebben meegemaakt. Maar ik denk daar nu heel anders over. Tegen dank voor het schreeuwen van Op klompen troch de Dessa. Ik heb soms met tranen in de ogen zitten te lezen. Het vielen van haar pine docht eer aan al die mensen. Ja, ik moet zeggen, doet ik dat, Lies, dacht ik, ja, daar kreeg ik piekenvel van. Ja, het viel van haar pine doet eer. Ja, dan ben dit een verhaal dit op, want het is heel intiem wat er zijn wordt, dit ik op mijn website zet, maar daar ben ik een hele hoop dingen, dat die e-mails, brieven, die gaan soms ik heel vier. Die kan je haast niet eerst publiceren. Maar kun je een voorbeeld, Jan? Nou ja, moeilijk. Ja, vooral hoe heiden die ontsporen, die een oorlogssyndroom hebben.
En dan komt er van alles los. En dan denk ik wel eens, de historicus Philip Blom in Duits, die had ik eens zijn verhalen binnen er om orde te brengen, water te brengen in de chaos van de geschiedenis. Verhalen die... die krijgen het noodlot krijgt een plak in het verhaal. En daarom dit ik wel een beetje een treest boek. Heel veel mensen die zeggen, voor mij een treest. Ik weet nou wat is hij maken had. Ja. Ik heb juist er een boek lezen en de vrouw zei ze mij van, vertelde hij, wat voor boek is er dat te lezen? Hij zei, dit is een boek dat gaat door je huid. Maar hij was net interviewd, denk ik. Maar het kon oerig precies, van, ja. Hij leest dat boek en denkt, oh, dit heeft hij. Waarom heeft hij het nooit verteld? Want dat wie het grote taboe, Steven, hè? Jou van de Friese versie, hè? Ja. Viel dus dat voor te van dit is een boek, maar er komt een heel soort achterwij? Nee, dat weet je net voor dadelijk. Je kan het theoretiseren, maar je weet nooit dat het komt. Zo, het is een oorboek van Hielke als wij wend wien, want dat is volle meer uit Friesland kreun, de Friese boeren staan. Nou is een van de kwaliteit van het boek wel dat het uit Friesland bij komt en dat het heel internationaal is, maar dus koloniale geschiedenis te meidsen het. Maar ik kom natuurlijk uit een generatie dat al lang oer wie. En wij kunnen haast dus net beseffen dat er nog zat jip zit. Nou, Hielke het meisje van in de 90 en 100 interviewd. En er nog zat jip zit en er nog zat record. Wat is het dan? Wat zit er aan jip? Is dat kanten? Ja, dat is wetenschappelijk wel verklaren. De mensen die het 70, 80, 90 zijn, die denken vooral waarom. Die hebben de scherpste herinneringen. Ondenken ze aan die periode dat ze tussen de 15 en de 25 jaar waren. En daar komt het oorheen dat langzamerhand de beelden doorheen, wat er in werkelijk gebeurd is, de schijnheiligheid is voort. Dat is toch elke keer ontkend, deze oorlog. Hij weet nog maar pas de oorlog neemt. En nooit een paar skierboeren daan binnen, dat heb ik met dit boek merken. Oh, nooit elke keer in het lezen kan, nou door ik mijn verhaal te vertellen. Dan moet het maar. Van zelfs de Indiëgongers, maar ook van de bands dus. Ja, precies. Want wie het nou illustratief dat de band niks hebben? En vooral in het? Ik ben geen wetenschapper, maar van alle reacties die ik kreeg, is er een constante. En dat is haast alle jaar, wie schijnt het er nooit te praten. Ik denk wel van 90%. Wie dat een afspraak misschien wel van die Indiëgongers? Van een pad. Het rare is dat bijvoorbeeld de pastoors en de dominees aan boord, echt, dat is ik een constante. Die jongens mij had van, ik kan maar beter net op praten. Want het weer een smarrigere oorlog als dat het thuisfront voor squad is. Wij kunnen even zien naar beelden die wij toevallig deze week pas voor het eerst zien lieten koeren die het opdoekten. Dat is dit, vertrek uit Dokkum van de man die het naar Indië ging. Zo'n 40 kreeg naar de oorlog. Dit is de fanfare, ze weer uit. Ze zijn helden die het knokken zullen in Indië. Ja, als helden kwamen ze natuurlijk ook waarom. Hè? Nou, ze hadden wat verwachting. Nou ja, maar dat weer wel. Dat wie in hun perceptie, maar net toch van de held van de mensen hier thuis, hè? Nou, bij Wolf, in de vocht, je moest er net een zeuren, je zei net, we hadden kweer die. Dat kwam ik net on. Dat verhaal hoe ik net onkomen. Nee, maar ik begreep toch echt wel dat mensen maar Rotterdam besmieten waren in Rotterdam, dat ze zijn van wegwezen. Ja, nou, hoe de generaal dat net zo wist. De communisten in voort ook gerichtelijk zien, die hebben het goed sketten, na pensioen. Maar de oorlog weer voorbij, er zit onrust. De jongens hier in onderdoeklijn, er zit onrust in die ziel. Ze hier in het verzet zitten, maar ze eigenlijk niks uit heeft. Er weer net vol te verzetten. Maar alle respect natuurlijk voor de jongen die daar goed winnen in de oorlog. En in die onrust zit er nog in. En de algemene opinie weer van Indië verloren, rampspoed geboren. Daarheen, want Indië moet nog bevrijd worden. En de Tsjerken die hebben hadden, dat stiek wel, dat komt ook wel in het boek. Uiting, die hebben de mensen de jongen daarheen preken zuiver. Ja. Ik wil toch nog even een vraag aan u stellen, want je hebt een bijzonder verhaal, dat willen we graag jaren. Het ken nog, we hebben nog even wat rondte. Henk Hofstra van Wergen. Kun je dat uitlezen waarom je dat nou vertellen wil? Nou, dat vond ik exemplarisch van een hele hoop verhalen. Henk Hofstra, een Lietse boerenarbeider eigenlijk, en die het zijn leven lang zwijt over Indië. Die jongens die dachten, ja, wat is er maar uit?
als er dan bezitter kwam van een soldat, een ciskameraad, een wapenbroeder, dan moesten ze er al uit. En dan vertelde hij het 100 uren weer, maar die gasten. En dan stier er op zolder een kisten. En dan mochten ze net omkomen. Een kisten? Ja, dus haast symbolisch voor het bewaring van een verhaal. Daar ziet die wijze zijn verhaal in. En de jongens die bezochten wel eens in die kisten te zien. En dan weer hij poera's, dat kon niet. En gast er weer een leefdevolle huid, maar ik een zwaaiende en soms wat veranderlijke huid. En dan denk ik, ja, dit is haast altijd het geval. Ik kreeg een verhaal van een jongen die zei, ik hier 2 huiden. Ik hier een goede leefdevolle huid, maar ik hier een onberekenbare huid. Agressief? Wat krijg je? Ja, maar die jongens die hebben al die zullen nooit testen worden en dan hebben ze de PTSD-ziekte, een soort post-traumatische. Want het is eigenlijk wel van alle tijd. De jongens die het nou uit Joegoslavië, Libanon, maar nou ook uit Irak en Afghanistan die er knokt hebben, die hebben dat posttraumatische stressstoornis. Ja, ze zijn hopeloos in de steek leven. Met deze zaak. Ja, want er is nou wel help voor. Dus laten we hopen dat de van die militairen nou wel wat beter te lonen komen. Maar ik weet niet hoe stout dat viel. Ik weet niet of je hem er al hoe hoorn hebt. Maar had je dit soort verhalen jaren en jou vertellen dat dan zou er net nog een boek komen met deze verhaal? Ja. Want je hebt de laatste keer dat je hier zo ik hoorde mee op. Nee, dit juist. Er vallen minuut jouw ik van mijn Friese boeken. Nou, ja. En nu jou een schreeuwer het altijd het laatste boek schreeuwen. Dat is een boek maken. Ja, maar dat zou hij. Hij zat er genoeg fans komen van mij op die laatste dag. Dat is mijn laatste boek. En dan winnen heel veel mensen naar de West. Ik heb wel een liedboek van mij. Als ik het zeg maar. Een liedboek van mij. Nagekomen bericht. Nagekomen bericht dat dat deze verhaal nog eens een keer het vervolg op. Maar ben je al aan het schreeuwen? Ja, ik ben altijd wel wat schreeuwen. Maar vooral let ik me bedwelmen terug naar je verhaal. Zit er wat in, Steven? Voordat we door de boeken die stomen. Ja, het proces, ik herken het proces heel goed. En ik mag niks te over het proces zeggen, want Hielke maar het wan. En ik heb wel eens de master na het takken meer om die het kleer hè. Maar dan zei het er van, dat doet niks. Nee, tuiken. Net een volle druk erop. Bedankt voor deze verhaal. We zullen aanstaan nog volle meer op boeken hebben, dus dit is een thema. Maar dit weten we. En dat er een boek zit, dat houdt de spanning direct even in. Ja, de spanning ik te veel dus op de vlier vlakbij u. Want op de laatste dagen komen de meeste producten binnen. Hè. Dat is vaak zijn maar de voedselbankacties of andere acties. Dan moet het op lijst nog even. Nou, maar dus ik, want we rennen een beetje achter. Nou, Joet kwam er toch wel een heel het meesken hier binnen. En het komt echt overal uit de provincie waar. Nou, Miranda, daar bist in het gebouw. Dat is dus echt een beetje zien hoe het leeft. En ja, de hele provincie, ze leven echt mooi. Ja, verzels, want we binnen nog net op dat eindbedrag. Maar het libbet wel, ja zeker, we binnen het negatief. Maar er kan nog wel wat meer bij. En er komt echt van alles binnen. Hier krijg nog deze stempelkaarten van een vishandel in Lauwert. En in volle kaart jouw terug op een vergees meal. Dus ja, nou ja, dat is dan wel weer heel schattig dat zoiets binnenkomt. De verslagjouwer Simone Scheffer, René Koster, Geert van Thuin, die zijn al 2 weken lang op paard. Joert, Geert van Thuin, maar de ambassadeur Henk de Jong. En dan vliegen ze overal heen. En minuteskeer draagden de hele provincie terug. Niks is spontaan op televisie, we regelen alles. Ik wil graag even aandacht voor mijn outfit. Club de voetbal, de Barcelona, Barça. Meer zoals ik het net hoor. Ondertussen scoot je weer een busje de oprit van Omroep Friesland op. Ja, jongens, er komt een roffel. 1, 2, 3. Zo, hey, 2661 kilo. Ja, nou bist de klas. Nee, bist zelf. Ja, nou bist de klas van Raalte. En Vind ik een slap verhaal. Ik kijk, lul eigenlijk. Ja. Wij zijn dik tevreden. En ik spreek die morgen hier nog een uur voor de finale dag van de actie Samen voor de Voedselbank.
Dat wordt wat dan oeral waar uit de provincie hier binnenkomt, dat wordt dan weer sorteerd. En onder andere terug die, hè? Hoi. Hoi, je bent vandaag druk bezig met sorteren? Ja, ik werd gevraagd om vanuit Friesland College in plaats van stage op school mee te helpen bij de voedselbank om mee in te pakken. Dus ja. Vind je dat leuk om te doen? Ja, het houdt me lekker bezig en sowieso voor oud en nieuw gewoon mensen die het krap hebben dan gewoon bij te springen, ja. Maar nou is één ding wel een beetje lastig, hè? En dat is? Het Fries lezen. Ja, dat blijft lastig. Ik zie om me heen allemaal Friese woorden en zo. Ik snap er nog steeds niks van. Dus ik ben nog wel even in Friesland, dus ik heb wel even de tijd om het te leren. Ja. Ja. Succes. Dat is koffie. Yes. Ja, dat komt helemaal goed. Reinoud Ritsma, die volg je wij al de hele week, want die leeft een week lang van een voedselbankpakket om te zien hoe dat is. En hij krijgt het wol zwier. Zijn laatste bijdrage, Joert in Bient. Nou, ik ben daar op dag 4 van mijn voedselbankavontuur. En ik vond vandaag de laatste dag in Bient. En de wietloop die ik mooi zoer, ja, die is bedoeld. Dus ik maak naar de winkel om €3. Maar die €11 wordt dat wel spannend nog, die laatste 3 dagen. Zullen we speciebientjes doen? Poeltjes. Poeltjes? Oh ja, poeltjes. Hij is nou €8,70 voor. Oh, mooi. Plus €1, dus €9,70 de hoor. Dus hij zei altijd, eten voor het gooien, dat je het net zo. En dat is vanzelfs ik zo. En dat die wietlof bedoeld is, dat is ik wel een beetje mijn eigen schuld, want ik hier het volle jaar de kleermaatje ben. Ik ga nog hier rappels van Juster, die zie ik opbakken, en ik ga nog vlees van Juster. Dus als het goed is, ben ik er dan helemaal klaar voor. Zo. Een beetje boeken erin, de eerbeltjes, en alles erin. Ik ga nog 4, 6, 7, 8, €9 en 70 cent, dan had ik nog hoor. En ik maak er nog 3 dagen. En als het alleen nog wist, is dat wel te helgen. Maar als er net nog een gezin haast, dan wordt het wel heel dreig. Ik vond het hartstikke leuk om te doen. Ik hoop dat je het leuk vond om naar te zien. En ik wens je een hele fijne joen. Hoi! En morgen zullen we hem hier live in Bient, want dan zal hij pannenkoek bakken voor al deze vrijwilligers en al die mensen die al 2 weken lang in het spier binnen voor die voedselbankactie. Morgen dus de slotdag. En ja, we wolven zelfs door het aanbedrag in van Vlinier. Ja, dankjewel Miranda. En nou, help dan nog maar even mooi, want de dozen die maakt nog flink vol daar. Ja, we zullen nou hebben oer de boeken, want ja, de kriesdagen, dat is toch lekker om even lekker te kroepen, mooi een boek. Steven, we toch, nou, daar hebben we maar iemand een keer vragen. Dat bestaat, daar heeft het hoes vol, maar je moet boeken lezen, een soort 3 boeken in de week, hè? Ik consumeer, dus ik al die 3 boeken in de week. Ja, dat budget, dat staat de hele dag dus ik lekker zaagt roer lezen, maar dat is dus net weer. Dat vind ik knap trouwens, hè? Ik lees ook een soort, maar dat hel ik net. En toen zeiden we, nou, laten we eens even zien, nou, een soort van top 3, top 4 ja. Van wat wij lezen, Matte. Ja. Was dat u maar inspireren kist? Ik ken zo wat je leest, maar ik kan oneindig je vertellen. Ja, heeft het mijn naam? Dit is wat ik tussen Christen had, nee, wat trolbladeren en trollezen wil, of wel lezen hè, en nog een keer in de hand. Hè. Zo, dat is de tijd, heeft meer tijd, maar dat is zeker een beetje bezinning. Heeft meer tijd om eens de werken te lezen die het ooit net leest. Hè. Een romanticus tussen terug dan, maar even wat zwitterwerk en wel iets hier. Even aarde, ik bedoel dat. Ik weer even waarom zien. Ja, of? maar even de jippere dingen, de Homerus, sis maar even de pakst er even bij. Of een mooi Elschot die ik haast elke keer weer lees. Een van de weinige boeken, blij met het been, het gaat door de handel. Dus maak je zelf kritiek, maar je wil lezen. En deze, die ervoor oplaat? Ja, dit is een klassieker die ik altijd tussen een christen en nee lees. Riemen en Teltjes. De Friese klassieker. Ik hoor hem even saf. Uit een jochtje nieuw. Ik weet niet of ze wel shit te kennen. Ik heb nou de editie mijn naam uit 1887, maar dat is tot in eind van de 20e eeuw opnieuw uitjoen. Ja. Het is een prachtig boek met verhalen en gedichten. Die nou ik vaak nog zongen. Van Eeltje Halbertsma, hè, dus de broer Halbertsma. Er zit een prachtig verhaal in dat Sint-Stefensdij voorkwam. Dus Tweede Christdij. Dus dat vind ik al lang mooi om dat met Tweede Christdij weer te lezen. Het is de Friese klassieker. En het is elke keer weer een plezier om te lezen. Maar Dole heeft het, maar lees ik het? Lees je Nou, Frederik Dam, dat was een van mijn mentoren geweest. Misschien wel de mentor toen ik begon te schreeuwen. En die rieden me aan.
als je maar vakantie is, moest er iemand een telsis mee hebben. Ik had ik lezen, want je dient doen nog wat oudere auteurs je zijn. Ja. Dan leest het Fries in zijn diepste kennen. Ja, maar had ik dan wat meer nocht hebben om wat moderners, wat Fries, maar wat mooi modern. Wat zou je dan pakken? Ja, dan pak ik een lekker boek. En dit is een lekker boek voor op een bank maar even van Ferdinand de Jong. Dat is een boek dat hij meeneemt. Het is net de Nova Scotia Stage. De Nova Scotia Stage. Het is een thrillerachtige roman. Het is een prachtig verhaal. Ik heb er maar een verschrikkelijk soort willen op bank lezen bij de IEP hart. Dus dit is echt een boekje van, nou lekker even zitten, glasje wien erbij. Mooi even een boek lezen. Maar is dit wat modern van mij? Dat ik denk... Dit is modern. Ja, Ferdinand is een jonge auteur, dat merk ik. Hoe het blikveld wat hij had, dat gaat eergewaard, moet ik zeggen. Dat gaat hoe je hoort. Een boerenjongen die naar de oorkant van de oceaan gaat, dat dienen ze vroeger net. En wat hij daarmee maakt en weer omkomt. Ferdinand Jong stiet eens op de schouders van Hielke Speerstra en Rink van der Velde. Dat is, maar dat mij voorzichtig maar wezen. Maar dat ook zit op de schouders. Ja. Hij is net Hielke Speerstra, hij is een verteller. Maar het is wel een verteller. Dus Hielke is ook een verteller. Okay. Dus dat is een man dus modern Fries. Dat is schreeuwen en gewoon verhalen vertellen. Verhalen vertellen, daar hoor ik van. Want, maar nou, ik nog even wat praktisch, hè? Ik zal even bij pakken. Ja. Werken met wild. Peter Klossen. Teus de Kok. En wat krijg je weer? Want tinkerom, hè, maar wild. We hebben hier eens een probleem nog met rijden. Die heeft hij de verkeerde hazensketten. Hoe gaat? Tinkerom. Ja, nee, maar ja. Zo, het probleem meestal de juradij is, de wild is het mooiste vlees. Het meest biologische vlees, het meest kindervlees. Het wordt net maar soorten meteren. Prachtig vlees. Heel soort mensen kennen geen wild met tammeitje. Ze weet net hoe ze een hazelkorhelje matten. Dat wel? En ik wel. Ik slacht ze om de wild zelfs. Ik de reeën en een kanien en een ein. Kosher? Tieren kosher. En in dit boek zit alles hoe het slachtje mast. Maar hoe was er lekker zo'n meidjekist. Dit is een fantastisch, geen gelul, heel praktisch, fantastisch boek. Ik heb een hazen en ik wil nog lekker van meidje. Nou, pak dit boek. Helpt die. Fantastisch. Maar, want dit komt net uit die stal, hè? Maar dit verkeert goed? Nou, ik heb net uit, jongen, dus ik ken net naar de cijfers. Dus krijg uit. Maar het is ik heb heel, omdat ik zelf soort wielslachtje. Dit ben dus uit de restaurant, de Echelput, Hoogzoeren, daar zitten de meesten. Nou ja, ik ken aardig wielsieren, maar dat is altijd de les in Nedergieters ter best. Dus dit is van die mensen. Top van Nederland. En just dat heel diep met mensen dat wollen, een beetje praktisch maar een boek omgaan, dat ik een beetje doel had. Mensen maken het vaak te moeilijk. Die zien het goed. Otto Lengi is krek uit. Maar ingewikkelde recepten. Dan mag ik maak het wel. Maar als je even een filet, een eindfiletje, kun je het even snel brieren. Maar als je hem snel samen kleren, als je hem geplukt hebt, is het in de oven. 10 minuten kleren. Fantastisch. Maar steeds een slag hebt. Nou, die slag die leest hierin. Ja. En de meesten willen het wel, maar ze kennen het net. Oké, heren. We weten, weet je, maar voortkroepen. Als de familie even te volle wordt en denken, nee, voort, dan pakken we deze boeken. Dieren dank voor je inspiratie. Noffelijke kriesdagen, hè? Maar gewoon hetzelfde. Komt wel goed. Ja. Begin maar het boek. Of even. Dat doe je een heel soort mooi. En maar dit boek, Itensieren. Ja, Itensieren en mijn ex-crew, het vervolg. Ja, dit wie bient voor Joen. Morgen hebben we de laatste uitsturing van het hier. En dan vertellen onze verste gasten Gerard Bos, Wietse Visser en Milena de la Haye wat haar het meest bijbleun is van 2015. Wij, marginaal neer, doeken de kriesborrel in. Ik weet niet wat jou doet, maar ik wens je een hele mooie Joen erbij. Dag. Mijn wens is dan vrede en gerechtigheid voor alle mensen, voor iedereen op de hele wereld, de hele aarde.